Goedemiddag en Jacques Michiels voor Inkers TV. En voor een keer ook eens in het Nederlands, mag ook wel een keer. We zijn hier op de Hunkler Innovation Days in Lutz in Zwitserland. En ik heb al heel wat Belgen en Nederlanden hier gezien. En hier op de stand van Comfy staat nog een Nederlander. En ik zou graag met jou het even willen hebben over wat jullie bij Comfy hier op de beurs brengen. En wat eigenlijk jouw rol ook is binnen Comfy. Dus wie ben je? Stel je even voor en wat doe je voor Comfy? Nou, mijn naam is André Hilkens en ik ben manager voor Comfy Europe. Comfy Europe is een 100% dochteronderneming van Comfy, gebaseerd in Tsjechië. Daar is de productie, assembly, design en Comfy Europe zorgt voor alle West-Europese landen wat verkoop en marketing betreft. Ja, mooi. Je zegt net, jij bent toch ook wel verantwoordelijk voor West-Europa, of toch voor een groot deel? West-Europa. Vertel ons een beetje, André. Ik bedoel, de connecties die hier in de Hunkler Innovation Days eigenlijk voorop staan. Hoe passen jullie eigenlijk jullie apparaten daar in die filosofie in? Nou goed, we kijken natuurlijk van welke soort printermerken zijn er, wat voor soort papierformaten worden verwerkt. Dus daar stemmen wij onze formaten wat lamineermachines op af, want dat is een volgende stap na het printen. We bouwen een finishing product, dus lamineermachines. En we zijn natuurlijk afhankelijk van de papierformaten wat verwerkt worden in een printmachine. Dus de volgende stap is lamineren. Dus B3, B2, B1, B0. Dus zelfs tot de B1-formaten hebben jullie oplossingen? Ja, absoluut. Absoluut. Dus van kleine hand-invoermachines tot volledige automatische machines. Zowel ook als hier kan zien, de Extreme is een nieuwe voorstelling op deze beurs. Ja. Volledig inline, kan ook nearline. Dus voor een hele brede toepassing, boekproductie, fotoboekproductie, dat is heel breed. Ja, want we zien hier natuurlijk ook op andere stands dat vooral ook het B1, het grotere formaat, hè, waar eigenlijk de offset jongens vooral mee bezig zijn en met laminatie. Hier is de footspace waarschijnlijk niet voldoende groot om die machines neer te zetten. Maar ik zag, van achter hebben jullie ook een speciale rolsysteem die bepaalde effecten in het laminaat kan rollen. Ja, bestaan die ook op dat grote formaat? Dat is ook mogelijk op dat grote formaat. Dus wil een klant een bepaalde structuur in zijn laminaat aanbrengen, dan is dat ook beschikbaar voor het B1-formaat. Ja, ik was ook wel geïnteresseerd in die specifieke rol. Kan je daar ook bijvoorbeeld jackets over zetten om bepaalde embossing technieken toe te passen? Of is dat gewoon over het hele vel dat een en hetzelfde effect? Ja, dat is in principe, we kunnen niet op een specifieke plek een embossing aanbrengen. Dat is een ander systeem heb je ervoor nodig. Dus in principe is het hele vel wordt met die bepaalde structuur voorzien. Ja. En die structuur die kan heel breed zijn. Dat kan, zoals we hier laten zien, een soort foto-finish-achtige structuur of een linnenstructuur zoals je ziet in de boeken bij de bibliotheek. En wat is daar het voordeel van? Is daar een kostbesparing te halen met het materiaal? Nou, ik denk dat klanten, heel veel klanten weten al dat je kan lamineren. Glans, mat. Soft touch, anti-scratch. Maar klanten zijn steeds op zoek naar wat is nieuw. Wat kan ik weer als meerwaarde verkopen in de markt nadat ik iets geprint heb. Ja. En dan is embossing of een bepaalde structuur aanbrengen is een mogelijkheid om iets nieuws te brengen naar je klanten. Ja. Iedereen wil altijd iets speciaals hebben wat iemand anders niet heeft. Ja. En dat kun je met zo'n machine. Je kan zelfs zo ver gaan dat je zegt van ik heb een bepaalde structuur voor mijn kwartier in de vloerbedekking op deze hal. Die kunnen we digitaal scannen en die structuur die kun je overzetten op een walls en dan krijg je dat in je printwerk. Oké, maar het beeld van die structuur bijvoorbeeld, is die vrij aan te passen of moet daar een walls voor gebouwd worden? Er wordt wel een walls voor gebouwd. Okay, ja, dus als je eenmaal die structuur hebt, dan kun je die lang gebruiken en steeds opnieuw gebruiken. Die walls is ook uitwisselbaar. Van de ene naar een andere structuur. Dus heb je klanten die zeggen van ik draai 1 week linnen en een andere week moet ik foto-embossing doen. Dan zijn ook daar mogelijkheden. Ja, en misschien dan ook toch even daar kort op, want dat is wel interessant voor de mensen. De materialen, hè, de folies die jullie dragen, de laminaat. De niet-effect laminaten die al van de basis
aangeleverd worden. Is daar dat ze op grote volumes kunnen besparen door zo'n walssysteem? Nou, het is niet zozeer een besparing, het is een extra feature wat je kan doen na het lamineren. Ja. Dus deze maar machine... ik bedoel omdat je ook vaak al linnen-effect kunt kopen als rol, bedoel ik? Begrijp ik je vraag. Ja, oké. Ja? Natuurlijk is dat een mogelijkheid dat als een filmwals of rol die wat ik al met een voorziene structuur zou kopen, die is aanzienlijk duurder dan de standaard laminaat wat ik dan nadien van structuur kan voorzien. Ja, dus dat is wel eigenlijk voor de grootverbruikers toch wel een aanzienlijk voordeel. Plus je kan je eigen structuur maken, dat is een heel belangrijk aspect. Anders ben je afhankelijk van de leverancier van de filmfolie die wat je een bepaalde structuur levert. Ja. Mooi. Wat vaak linnen is. Ja, dus ja, eigenlijk het embellishment effect, dus de verredelingen, dat is toch wel iets wat erg hot is vandaag. Ja. Dus daar hebben jullie natuurlijk mooie oplossingen voor die jullie hier showen. Daar straks had ik ook met Jana een kort gesprekje. Eigenlijk de compatibiliteit en de integratie van andere aanbieders van merken of van printers. Hoe ver staan jullie daarin? Nou, daar zijn we al behoorlijk ver gevorderd. We kunnen connectie maken met HP Indigo, met zoals je hier ziet op de beurs Canon, Xerox, Ricoh. Dus we zijn wat dat betreft al ver gevorderd. Dus we hebben ook een soort interface ontwikkeld die wat heel makkelijk is om te programmeren, zodat je eigenlijk op een vrij simpele manier een connectie tussen een printmachine en een inline lamineermachine tot stand kan brengen. Ja. En gaat dat dan, dat is misschien de laatste vraag, over die automatisatie, is dat dan meer het start-stop signalen en dergelijke? Of zijn dat al werkelijke vergaande integraties met productiedata en zo verder? Ja, productiedata kunnen we vanuit onze machines uitlezen. Dat doen we met het systeem dat staat links van mij of rechts van mij. Ja. We noemen dat Comfy Connect Management. Daarmee kunnen we op afstand jobs naar de machine sturen. We kunnen de jobs uitlezen of een job klaar is of niet. Ja. We kunnen zien wat de productiviteit is op dag of op maand of op weekbasis. Wat dat betreft zijn onze machines eigenlijk al voorzien van een Industrie 4.0 standaard. Ja. Dus wij denken wel vooruit en we zijn ook constant bezig om bij te blijven wat technologie en wat de markt vraagt. Ja, en voel je dat die vraag uit de markt echt aanwezig is om die connecties te maken? Dat toch wel... Het wordt steeds belangrijker. Ja, okay. Het heeft ermee te maken dat de kosten om een boek bijvoorbeeld te produceren, dat moet in toom gehouden worden. Ja. En dat kun je alleen maar in toom houden door te automatiseren. Ja. Met minder mensen. Kijk, want in dit geval kan de operator die wat de printmachine bedient, ook de lamineermachine in de gaten houden. Hij hoeft er in principe niks mee te doen. De machine doet eigenlijk automatisch zijn werk. Ja, ik denk dat jij... je spaart wel personeel. Ja. En diegene die wat normaal aan de lamineermachine staat, die kan snijden, dingen doen. vouwen, wat nog moet. Ik denk dat je daar toch wel het belangrijke punt aansnijdt van dat de moderne drukkerij toch genetwerkt en geconnecteerd moet zijn. Wat toch wel belangrijk is om die kosten onder controle te houden. Ja, en ik denk ook in veel landen is het probleem dat drukkerijen moeilijk aan personeel kunnen komen. Ja. In veel branches is dat zo. Dus wat is dan de oplossing? Multi-inzetbaar. Dus de oplossing is automatisering zoveel mogelijk. Oké, perfect. Hey, André, hartelijk dank voor het gesprek. Graag gedaan. En succes. Oké, dankjewel. Dank je.